zullen we zullen we beginnen even 20 jaar geleden, de sfeer. Zullen we gewoon eventjes luisteren naar... even luisteren. Ja, is leuk. Gisteren uit Lissabon, ik mis je een zoen. Vandaag uit Praag een kattenbel, want er is zoveel te doen. En morgen als de postbode mijn huis weer heeft gevonden, dan stort ze mijn hart vol met al het liefst uit Londen. Het is ietsje korter geleden dan 20 jaar, geloof ik. Hè? 17 jaar misschien of zoiets. Wel best, hoe lang is dat geleden? Ik weet het niet. 14 jaar, begin van de doorbraak. Ja. Maar het was wel de doorbraak. Ja, kun je nagaan waarom dat de grote doorbraak was? Nee. Dat kun je aan de hand van... Volgens mij is het mooi. Wij vinden het zelf een mooi liedje. Ja. Maar we hadden ook al 2 singles eerder uitgebracht en die deden niks. En toen kwam het voorstel vanuit IMI om deze als single uit te brengen. En daar hadden we niet zoveel vertrouwen in. Wie had dan geschreven, dit nummer? Peter. Ja. Peter, had jij dit succes verwacht? Ik heb de tekst geschreven. Bas heeft de muziek gemaakt. Hadden jullie het succes verwacht? Nee, want toen Bas het liedje aanvankelijk... Ik had de tekst gemaakt. Toen heeft Bas er later muziek bij gemaakt. Ik had ook geprobeerd nog, maar ik kon er niks mee. En toen hoorde ik het en toen dacht ik... Nee, dat wordt niks. Dat wordt niks. Nee, het heeft een tijdje op de plank gelegen. Een tijd niet op de cd zetten. Uiteindelijk is het er wel opgekomen en is het een grote hit geworden. Maar aanvankelijk was het eigenlijk een B-kantje. Ja, wij wilden een rockband zijn en dit is natuurlijk niet echt rock. Het was toch een beetje mannen met baarden, weet je wel? Ja, een beetje bedeesde. Maar je wilde iets anders zijn dan wat je was? Is dat het ook? Nou, we wilden wel graag een pop-rockband wilden we wel heel graag zijn, ja. Ja. Dat waren we ook wel. Maar ja, we deden van alles en eigenlijk nog steeds doen we van alles. Ja. Maar toch zijn misschien zijn de liedjes die niet heel erg rock'n'roll zijn... misschien toch wel de grootste liedjes. Ja, misschien ook wel de mooiste liedjes. Ja. Maar ik mag ook heel graag ook in het theater mooie, kleine, gevoelige liedjes brengen en zo. Dicht bij de ik doe het poëzie, vaak zal ik wat minder goed op de radio. Dat hebben we ook gemerkt met de albums voor Alles Blijft Anders. Ja. Je blijft dicht bij de poëzie. Ja, nou ja, Bij het water, bij de... Ja, dat is, elementen. En dat is ook Peters' schrijfstijl ook altijd wel geweest. En het ligt me ook om het te zingen. Zullen we even kijken naar wat hits? Ja, graag. Ja. Heerlijk. Zij stuurt me kaarten uit Madrid en uit Moskou komt een brief. Hier aan de kust, de Zeeuwse kust, waarheen ieder onbewust in het Duits wordt aangesproken. Harder dan ik hebben kan, harder dan ik drinken kan. Zou je lachen, zou je schelden, zou je zeggen dat ik een klootzak ben? Alles is liefde, alles is liefde. Ergens in die periode werd je overspannen. Ja. Je hebt alles, je hebt een schitterend team, je hebt reuze succes, mooie liedjes en je wordt overspannen. Wat is dat dan? Nou, het was in mijn geval wel een combinatie van een aantal factoren. Want als je eigenlijk een vrij onzekere man bent, dan is het best wel lastig om een soort van op dat podium te staan, maar ook in je privéleven toch een bepaalde rol of zo te spelen. Wat is de rol? Ik vind het best wel moeilijk om uit te leggen. Ik had het gevoel dat iedereen naar me keek en iedereen wat van me vond. En dat als ik bij de supermarkt boodschappen aan het halen was, dat ik daar ook een vriendelijk gezicht moest hebben. Want anders zou ik misschien arrogant gevonden worden. Ik was heel erg zelfbewust en het is heel erg vermoeiend. En je was ook nog behoorlijk jong. We deden 220, 240 shows op een jaar. Maar dat zijn dan geen tape-acts van een half uur, maar gewoon een hele productie opbouwen, afbreken naar de volgende. En het was niet. En ik dronk ook hartstikke veel. Ja, die combinatie. Zeg dat dan. Ja, dat is. Beetje moeilijk dat is een killer. Dus Noem ik als laatste. Dus ze keken in de supermarkt naar je, omdat je daar niet steeds Dat was het. Dat is waar. Hadden jullie dat eigenlijk ook? Hadden jullie ook diezelfde moeite met het moment? Ik had ook zo'n wagentje nodig, ja. Nee, maar toch, je hebt een doorbraak en je bent opeens anders. Maar ik werd veel meer herkend. Ja, dat is wel een heel belangrijk verschil, hoor. En dat hebben wij ons ook altijd wel gerealiseerd. Dat op het moment dat je de zanger van de band bent, het boegbeeld, dat een andere impact heeft op alles om je heen.
dan wanneer je, zoals ik, de bassist bent. Dat maakt echt veel verschil. Leidt het ook wel eens tot chagrijn eigenlijk? Dat er zit er één aan tafel, de andere zit aan de zijkant. Die schrijven soms de liedjes of de muziek en jij vangt de schijnwerper. Ja. Is dat, Ja, maar je hebt ook gezien dat het uiteindelijk eerder tegen Pascal werkte dan dat leuk voor hem was. Dus net goed. Ja, de balans wordt dan wel weer een beetje... Ja. In het boek, Pascal, wordt uiteraard ook veel aandacht besteed aan het overlijden van Chris Gutte. Ja. Hebben jullie overwogen te stoppen? Nee, het is wel een gedachte die even door je hoofd heen gaat natuurlijk als dat gebeurt. En al vrij snel ook. Dat is bijna iets waar je op dat moment ongemakkelijk bij voelt of voor schaamt. Hè? Dat meteen ook een gedachte is van, nou, is dat stuk dan ook over? Maar we troffen elkaar bij mij in mijn huis in de keuken bij de koffiezetten. En dat is een van de eerste dingen die we bespraken met elkaar. Maar gaan we dan wel door? Ja, dan laten we dat maar wel doen. Maar ja, goed, het is een beetje stom om te praten over mensen die dood zijn en daar dan nog gedachten aan te koppelen. Maar waarom zou iemand die dood is, en zeker als het zo'n bezeten muzikant is, willen dat jullie zouden stoppen? Nee, goed, dat zeiden we ook tegen elkaar. Ik geloof niet dat hij gewild had dat we daarmee stopten. Nee, maar je moet het kunnen. Je moet kunnen doorgaan. Dat is natuurlijk... Ja, maar en Chris was gewoon de beste muzikant van ons vieren. Dus we trokken onszelf ook wel een beetje op aan hem en zo. Zullen we even kijken naar een fragmentje van de rouwdienst met muziek van de scene? Hier is het eind van het feest. Kom, we gaan naar beneden. De bloemen zijn dood, de flessen zijn leeg. Het was mooi, maar nu is het verleden. Je hebt dit nooit gezien, zeg je? Nou, het beeld dat we achter de kist aanlopen, dat de jongens van de crew ook de kist dragen. Goed, dat staat in mijn geheugen gegrift, maar ik heb het niet teruggezien. Nee. Norman, dan moet er een nieuwe drummer komen. Jij speelde bij Frank Boeien, geloof ik, hè? Ja. Dat is op zich al een overstap. Ja, dat was toch wel anders. Ik bedoel, het grote verschil natuurlijk is dat ik bij Frank... daar heb ik ontzettend fijn en helemaal te gek gewerkt. Maar dan ben je een soort, zeg maar, veredelde sessiemuzikant, noem ik mezelf altijd. En dan kom je echt in een band. Een band die van vrienden die eigen muziek maken. En waar je ook echt daarin betrokken wordt. En dus ook van je verwacht wordt dat je daar gewoon meedenkt. Ook als ware in vieren deelt. Ja, en ook niet uit die provincie komt. Nee, ik kwam juist helemaal uit de andere kant. Ja. Gingen jullie eigenlijk anders spelen na die dood van Chris? Ja, de bandgeluid werd gewoon echt wel anders. Dus wel heel belangrijk, een drummer voor het bandgeluid. Maar ook anders schrijven en anders, ik bedoel, in een andere mood. Kijk, Muziek, dus ik word nu heel getriggerd. Waarom is dat anders? Niet iedere drummer heeft een eigen stijl, maar Norman heeft een absolute eigen stijl. En dat had Chris ook heel erg. Chris was meer een op soul en funk, disco meer gestoelde drummer. Die had een snaregeluid, dus een hoge klap. En dat is een bepaalde manier van spelen. Daar hoor je waar iemand vandaan komt. En Norman is een ander type drummer. En daardoor gaan de liedjes ook heel anders klinken. Ja. Dezelfde liedjes? Dezelfde liedjes, ja. En sommige blijven exact hetzelfde. Zoals Dans van Zee bijvoorbeeld. Ja, op een of andere manier is Dans van Zee voor mij heel erg verbonden aan Chris. Als ik het liedje hoor, dan ben ik bij hem of zo. En Norman heeft ook altijd geprobeerd om dat ook exact, iedere noot ook hetzelfde te spelen als Chris. Als een soort eerbetoon, zeg maar. Ja, maar goed, je gaat verder en er komen weer nieuwe albums aan. Hoe gaat het nu eigenlijk, Bas? Wat wordt er allemaal... Als je een beetje... waar we dit jaar eigenlijk naartoe leven... is dat we in de Ziggo Dome gaan spelen. Dat is op 3 november dit jaar. En we hebben een biografie uit. Dat is ook een van de dingen. Ja, die ligt hier. Hier ligt ja, precies. Daar. Hier. En er komt een best-of uit. En dat zijn de 3 pijlers van dit jaar. En we richten ons op het feit dat we 20 jaar bestaan. En die dingen doen. Hangt er nou bij jullie ook een beetje... Weer even over jou gaat dat dan. En ik zeg niet dat jij de Huub van der Lubbe van de band bent. Maar daar zijn ze nog wel eens bang dat als er één zegt van we houden mee op... dat de boel uit elkaar spat. Is dat iets wat bij jullie dreigt?
Dat je denkt, jongens, ik heb geen zin meer. Of ik wil alleen verder. Ja, Of... nee, dat speelt niet. Nee. Ik heb wel eigenlijk na de Umoja-plaat wilde ik wel heel graag eigenlijk gewoon mooie theaterliedjes gaan maken en zo. Het was zo'n groot geproduceerd ding en het was echt, we kregen die kaart niet meer getrokken op de duur. Het was zo verschrikkelijk veel werk, maar ook een van de mooiste ervaringen die we ooit hebben gehad. Ja. Hè, want we zijn naar 12 landen geweest, hebben daar echt hele mooie dingen meegemaakt. Maar we waren het ook een beetje beu. En ik wilde zelf heel graag het theater in en ik wilde kleine dingetjes maken. En ik heb het toen ook besproken met de jongens van dat zou ik ook zelf of met een andere band kunnen doen. En ik had er ook ideeën over. Maar? Nou, toen gingen we schrijven. En toen kwam er geen rockplaat, maar toen kwam er die plaat die ik eigenlijk... die had ik dan eigenlijk willen maken met andere mensen. Maar ja, dat deed ik toen met hun. Maar je hebt toch ook een verantwoordelijkheid? Ik bedoel, het is jouw verantwoordelijkheid dat die band doorgaat op het niveau waarop het nu is. Ja. En ik bedoel, het is met alle respect voor die topmuzici die je achter je hebt. Maar jij bent de trekker voor het publiek. Ja. Je hebt de man met de mooiste stem van West-Europa, hoor ik wel eens zeggen. Nou, dat hoor ik graag. Nou, daarom zei ik het ook. Op jou ben je gunstig te stemmen, dat een leuk antwoord zou Wat komen. minder nerveus nu. Ja, dat dat gaat makkelijker ook, en zo. ik heb nu al zin om te luisteren naar hoe die gaat zingen straks. Ja. Nou, laten we... maar ik realiseer me dat wel. En op de allerzwartste momenten, en die hebben we allemaal wel gehad, natuurlijk heb je die gehad. Dat je zo split second wel je afvraagt hoe zou het leven zijn zonder die band. Ja. Dan realiseer je tegelijkertijd ook dat. Maar ik ben nooit echt van plan die geweest. verantwoordelijkheid allemaal. Ja. Eigenlijk net zo hard. Maar dat begrijp ik wel dat je dat zegt. Maar is het ook zo? Want met alle waardering voor Norman... maar als hij volgend jaar zegt... ik heb er geen zin meer in... dan denk ik dat jullie gewoon een andere drummer gaan zoeken. Ja. Maar als hij zegt, ik heb er geen zin meer in... Dat van ons, dat is een feit. Dat is wel gebleken, ja, natuurlijk. Ja. Maar daar denk je niet over na. Maar je zou toch stom zijn als je die kip met de gouden eieren gaat slachten? Hè? Ja, maar het dat is vind ik gewoon toch... tegelijkertijd, als dat het is. Ben jij de kip in deze vergelijking? Nee, maar het is zo leuk. Het is ook vooral gewoon echt heel erg leuk. Ik ben thuis, ik ben gewoon 4-5 dagen in de week. Hè, als we soms periodes met festival of zo. Dan treden we 2-3 keer in de week op. Die andere dagen ben ik gewoon heerlijk thuis met mijn gezin. En dan ga ik s'avonds om 9:30 lekker mijn nest in. En 's ochtends om Stel ook 7:30. helemaal geen flikker voor. Dan ben ik gewoon... Rock'n'roll in Nederland. Ja, nee, maar dan ben ik... 9:30 naar bed. Dan ben ik gewoon... Zondag Pauw Witteman kijken. Super suf, ben ik gewoon heerlijk. Gemist. Dan ben ik echt aan het genieten van dat We gaan bestaan. Hoe naar suf een het ook nummer is. luisteren. Ja, het is nog niet te laat voor je. Nee, maar ik wil mijn verhaal afmaken. Want daarna ga ik met die mannen op pad. En dan gaan we lekker optreden. En...